lang geleden woonde er op het eiland Sicilië, dat is bij Italië, een meisje wat Lucia heette. En Lucia, haar ouders, waren heel erg rijk. En Lucia had dus alles wat haar hartje begeerde. Wij vieren hier het Sint Lucia feest. Dat is echt op 13 december. Wij hebben hier daar komen omdat wij hier in Lieden een mem hier, dat we een Zweedse mem, die we maar Fries trouwt. En die maakt ons daarop attent dat het eigenlijk een heel mooi feest is. Het is een mooi midwinterfeest. Dat je zegt, het lacht is eigenlijk nooit feest voort en dat komt dan langzaam weer om. En dat vier je ik met het Sint Lucia feest. En zij hier de kleintjes al hier, dus het is echt antieke kleren van het sterrenmeisje. En ik van Sint Lucia en de kroon hebben we toen gekregen. En dat maken we nu altijd een broeken. Dus nu ging ze voortaan 's nachts langs de gevangenissen. Ze had in beide handen had ze een grote zak met lekker eten. En op haar hoofd had ze een kroon met kaarsen. Want ja, anders zag ze niks in het donker. Als de kerstjes branden, moest ik gewoon proberen de hollen zo stil mogelijk te houden. Dan gebeurt er eigenlijk niks. Ja. Ja? De Sint Lucia die werden vervolgen, dat is een christen en die werden vervolgen. En die hielp vooral de mensen die in de gevangenis zitten en daar bracht ze eten heen. En dat wordt dan eigenlijk eventjes helemaal verteld. Een beetje uitbeeld en in de versjes komt dat ik weer waarom en dat het lacht weer waarom komt. En dat we bij bijna Christus is ook zo'n feest van lacht. Dat Jezus geboren weer, dat is dan ook het lacht in de tijd. Als Sint Lucia was werden, dan moest een loodje maatje, maar die namen. En dat was dan in de bak en juf die trekt er niet in. En toevallig wie ik dat. Ja, en wat dacht je toen je eruit kwam? Nou, ik dacht van yes, van ik ben het. Want ik ben nog nooit op televisie geweest en ik vond het wel leuk. Wij zingen met Sint Lucia een lied van dank en eer. Voor hen die in de wereld kwam in Bethlehem weleer. De Heer die licht der wereld is de duisternis verdreef. Ja, de zon die komen zal, hij komt. Ja, hij komt. Ja, de zon die komen zal, hij komt. Vond je het ook eng? Nou, ik dacht aan de ene kant van, oh, als de kroon nu naar me past en dat er niks gebeurt. Maar mijn huid is zelf ook verbrand van man, dus ik dacht zo, nou, laat maar zitten. Het komt wel even goed. Oh, dus dan hier hem heid wel even aan. Ja, pas wel. Breek die muren af, breek die deuren open. Laat er voor de mensen ook nog vrede zijn. Laat er voor de mensen ook nog vrede zijn. Goeie. Hoi. Wat bestel je dan? Nou, de Café Nice even een beetje in de crisfeer brengen. Het jet erbij, hè? Dus, Ja? Ja, vind ik wel. Het is gewoon gezellig. We hebben maar ook een ploeg vrienden, dus het is leuk om elkaar achter de bar te staan. En het is gewoon gezellig. Het is altijd een leuke sfeer. Tot in de late uurtjes is het je feest, dus ja, geweldig. Ja, kan je hier wat feest op Dus een dan kun gedicht? je heel goed feesten, ja. Dus, de moeite waard. Ja? Ja, absoluut. Ja. En is dat dan denk ik nog iets speciaals, Christ? Of voor jij? Of het Christ voor mij speciaal is? Nee, voor mij is ik heb een hekel aan Christ. Dus ik denk dat ik een hele Christje ben en hier een feestje en dan maakt mij gauw weer roer. Ja? Ja. Maar waarom heeft je een hekel om? Ja, ik ben net zo van de Christ, dus nee. Ik mag graag feesten, dus... Dat wel? Ja, dat wel, dus dat wil ik gewoon. Dit is denk ik Dit is mijn stamkroeg, ja. Dus dat mag ik graag wezen. dit is niet hobby. Ja, Bier super. dat doe ik erbij, ja. Maar net aan de werktijd, hè? Nee? Nee. Dus zijn de streng? Daar ben je hartstikke streng in, ja. Ja? Dus ja, je moet wel professioneel bloeien, dus... maar als ze nou een stiekem even, dan kan alles. Maar Oh ja. je moet net alles vertellen. Nee. En tot hoe laat je hier dan terug, nachts? Wij gaan nachts tot 4 uur terug op zaterdag ten nachts. Dus, en dan roem je de boel even op en dan nuttig je je barreltje nog even en dan ben wij mee aan het bediend wat thuis. Dan lezen we vaak mee aan het 8 uur op bed. Ja. Ja. En dan om jou te zien, maar niet checken. Nee. Dat doen we net aan.
violin ben ik begonnen met de Dickens villa hier achter mij. Maar sinds vorig jaar ben ik begonnen met de Elfstedentocht-serie. Het is een heel kwaai denk ik elke keer. Als het een beetje mij zit, kan het in 2 rijdagen kan ik het klik krijgen. Ja? Ja. En dan stressen? Nee, ik heb me heel rustig daarin houden. En dat moet ik wel, want als je dit dan opbouwen, dan er zit een krat onder. En dan komt er zo'n snierkleed doorheen. En daar zit aan plak ik dat mos en daarheen doe ik weer wat losse snier. Dus als ik begin te stressen, dan dondert me dat ik al weer naar beneden natuurlijk. Hè. Dan krijg ik het net van me komen. Dus je moet heel voorzichtig dat snier er wat op... Ja, daar krijg ik mijn snier bij. Gooi ik met de hand. Ja, joh, door een snier bij nooit? Ja, ik probeer de snier bij dan even uit te meten. Ja, klopt. Snow, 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 snow. It won't be long before we'll all be there with snow. Snow, snow. I want to wash my hands, my face and hair with snow. Zo gooi ik het er dan zien aan. En dan in hoop dat het wat hing in bloed. Maar ja, het gebeurt ik wel eens, dan zak het weer wat naar beneden en dan maar weg. Of we nou dit hier nou een beetje winter krijgen, misschien dan Elfstedentocht. Vind ik mooi. Ja, hè? Doe je dat niet mooi? Ik net. Mijn man dit hier ken al mij doen. Hij is weer inlaten. Of ja? Ankemeer, wanneer dat er maar komt. Oké. Maar ik net. Nee. En hoe oud is je man? 59. En is het dan nog vertrouwd? Nou, dat weet ik net als het vertrouwd is, maar ik denk als het komt, als het doet. Ja. Dus in gedachten ga je dan misschien al langs al deze steden? Nou, in gedachten misschien wel. Hè. Dan even een mobieltje van, hé jongen, waar best? Of waar zit tussen, dan zo, dat kan mooi. Kan ik ongeveer weten waar het er is. Hè? Ja. Dit is een beetje het commandocentrum? Ja, uiteindelijk wel. Ja.